Wat ben je aan doen? Wat wij hier doen, hè? Ja, wij zeggen hier, het doel is dat we hier wat bezig doet, dat watervisje. Maar jou ben je natuurles. Ja, nou ja, ik ben, dat is het doel om, het veld wat in en even wat van de natuur te genieten, hè? Een kikker die zit juist in lietse sletsjes, als het ware. En waarom zit een kikker nou net zo graag hierin, of in het zwetten? Hier zit visken. En daar zitten visken in, juist, daar zit snoeken in. En als je een snoek laat en dan komt een kikker in, ja, dan is die kikker die wordt opeten vaak. Hè? En dan, ja. En daarom ben de kikkers, daarom nemen ze een lietsletje, zie ik altijd kikkersletje. Oh, Bouke, daar komen moederlies. Nou, in het niks, hè. Ik vind dit mooi. Ik vind dit mooi. Als ik dit zou zoeken, die fans hadden en dat, ja, ik vind het schitterend. Hè? Hoe vies het dat je in je boeten wezen mooie? Leuk. En wat is je zo leuk aan? Nou, als vis vangen in mijn net en dat vind ik altijd zo leuk. Hoe vies de les, Rijn? Leuk? Wat is er leuk aan? Nou, dat vind ik wel heel leuk. Omdat het boek vind ik heel leuk. En dan word ik daar verhaal zien en dan doe ik door weer een verhaal zien. En wat voor verhaal hast je zo jet? Van Jip en Janneke. En van Plutje de pettenflat. Maar je krijgt hier toch les hoe de natuur, net hoe Jip en Janneke? Jawel. Maar die boek dat lezen was nooit meer. Maar wat krijgt je nou boeten nooit te jaren? Wat vertellen ze die? Als je eigenlijk al je keekjes in de vleet binnen en visjes. En je laat ik al je dat zo erin. En als de visjes moeten vangen. En Hast ik al wat vangen? nee, nog niks. En ik wil nog haast wat vangen. Wat was vangen? Nou, een vis of een kikker. Terug. En dan word je in een bakje doen. Nou, dan moest me gauw even onder de slag. Ja. Goeie. Goeie. Wat ben je man, man? Nou, de jokes worden maar de boot. De boot van de boerman wordt met water gebracht. En jou helpen? Ja, dat komt net goed, denk ik. Dat doet een beetje te. Hoe denk je dat? Ja. Even een beetje achter. Zo, die van mij leidt er ook, maar dan moet die van de boerman er leven in. Hier net in de gaten dat ik zie moord al staan hier trouwens, hè, want dat bieden die jongens hem en de jongens de Malten en dat ik dat is kwalmeester geweest, hè. Dus, dat ben ik erbij. Die kent wel de Kelly. Ik dacht dat hij vroeger een hele dogen in het West had. Is dat zo? Hij deed altijd, het allereerste wat dan had dat doen dat ik vroeger onderwijzer was ben en ja, ik denk dat hij nog ergens mijn trauma zit. Juist. Ja, dat Hij is vroeger wat pesten op school of zo? dat de pest werd op school, nee, dat ook net, maar er is wel wat dat hij met het onderwijs en het personeel wat de meidjes maakt. Ik dacht dat het toen dood is geweest. Dus als die eetjes jongste. Die mensen die happen het meeste, dan is dat is het meeste. Als ze net happen en dan niks honger. Nee, en ik hap altijd, dus dat is een pest. Wat is nou een goed onderwerp om hem een beetje op de kost te krijgen dan? Nou, van alles wel, maar als het net ongeveer dan dacht ik dat het net. Dat jetter, nee, dan ben ik wel eens doof.
En dat is wel goed, ik. Ja, maar verder hebben we het hier eens komen met me qua.